Welkom bij deze nieuwe vlog. In deze vlog gaan we naar huizen kijken en vragen wij ons persoonsnummer aan bij Schatpakket. We vertellen exact welke documenten wij ingeleverd hebben. Nou, we staan hier in het halletje. En rechtdoor ga je naar de keuken. Joland is daar een beetje aan het hobbyen. Hoi! Met de camera's die we hier op gaan stellen. Nou, als je naar rechts loopt, loop je naar de kleine woonkamer. We hebben allemaal kleden zelf erop gelegd, want anders wordt die bankdak vies als Wolf erop springt. Nou, hier hebben zij nog een kamer ingericht als slaapkamer. Ik zelf zou dat niet doen, maar goed, wij gebruiken het nu ook als kantoor, annex, opslag, noem maar op. En dan, als je doorloopt, dan ben je eigenlijk weer bij de gang. Dus dat was het al. We hebben hier zo'n mooie kakelung die we in de winter waar we hout in kunnen branden. En hier in de huiskamer vind ik zelf ook heel apart. Ga je naar de wc en de douche. Dat is echt mini. Het is hiervoor een voorhalletje. Hier achter het gordijn, daar staat de boiler. En dan kom je, let op, in de super grote badkamer. Wc, wastafel tegenover. En daarachter de douche. Ja, meer heb je eigenlijk niet nodig. Dit is de tuin waar we op uitkijken en het platteland van binnenuit. Hier gaat Wolf al lekker rennen. Nou, hier die boom rechts is een perenboom. Nou, we hebben een beetje alle peren die er al een beetje uitgevallen zijn bij elkaar gedaan, want anders dan breek je je enkels erover. Vandaag zijn we in Wedstenaar. Eventjes het dorpje verkennen. Het is de eerste, nou niet de eerste keer dat we hier zijn, maar hier zijn we alleen in de supermarkt geweest. Nou, hier is een heel mooi meer daar in de verte. Kun je lekker wandelen. Hier liggen veel plezierjachten. Aan de andere kant van het water is een camperplaats. En hier komt het slot van Wedstenaar. Hier nog even het slot. Dat is eigenlijk best groot. Naar de binnenplaats. Kijken of dat leuk is. Echt heel mooi hier. Een stukje andere kant van het slot. Mooi. Geen idee wat het is eigenlijk, maar we zullen het straks even opzoeken en er dan
onder zetten. We zijn hier bij de Klosterkirken, oftewel de kloosterkerk. Een heel apart gebouw. Is hoog. Wolf laat zich ook weer horen. Wolf. Ik weet niet of jullie het kunnen horen, maar dat zijn de birds die overvliegen. Dit is een ruïne. Kunt u zelf even lezen, als je zou willen. Onder het genot van Wolf. Ja. Sst. Nou, we zijn hier bij een van de twee grote meren. Het meer bij Wedstena. Vanaf de camperplaats gezien. Dus als je hier staat, heb je heel mooi uitzicht. Goedemorgen allemaal. Goedemorgen. Vandaag gaan we ons eerste huis bezichtigen. Ja, spannend. Ja, zeker heel spannend. Dat ligt op 167 kilometer hier vandaan. Ja. Dus het is een kleine 2,5 uur rijden. Ja. Nou, En ja, jullie horen later meer van ons. Ja. Ajo. Doei. Nou, we zijn in het eerste huis wat wij gaan bezichtigen. Op zich ziet er allemaal prima uit. Tuin, schuur. Dit zou de slaapkamer zijn. Echter is het ja, niet erg hoog. Ik denk, ik denk net, nog net geen 2 meter boven. Dat vinden wij erg laag. Verder is ja, eigenlijk een prima huis. Allemaal dubbel glas erin. Elektrische verwarming. Ik zou liever aardwarmte hebben, maar goed, dat heb je niet overal. Dit is beneden. Klein zomerkamertje. Maar goed, als je de keuken kijkt. Ik bedoel, ja, het is niet echt hoog. Je kan het aan de koelkast zien. De koelkast zal 1,80 zijn. Ja, daar kan ik er nog 10 centimeter, 15 centimeter bovenop doen. Aanrecht is erg laag. Dus ik denk 80 centimeter. Prima keuken verder. Het badkamertje is eigenlijk ook prima, maar ja, het is allemaal veel te laag. Helaas. Bijkamertje, waar het wasmachine staat. Dan zou dit de woonkamer zijn. Ja, ook die is weer erg laag. Kakelum. Ik weet niet of die functioneel is, want er zit geen glazen plaat onder bij de vloer. Dus, en dan hebben we hier nog een halletje. Nieuwe stroomkast, dat wel. Nou, daar ben ik dan. Hallo. Dus naar buiten even kijken. Daar is mijn vrouw. Hallo vrouw. Hallo. Hallo hond. De hond heeft al gepoept hier in de tuin. De hond heeft al gepoept in de tuin.
Dat is de buitenkant. Stenen buitenkant. En moet je handen wassen. Handen wassen. Denk het wel. Dus ja, al met al leuk huis, maar te laag voor komst. Nou, omdat ze toch in de buurt waren, rijden we ook nog even langs een huis wat ook op de favoriete lijst staat. Daar gaan we nog niet naar binnen. Maar eerst maar eens even kijken of het iets is. Dit is de omgeving ook. Even zo. Hier begint de tuin. Het is het gele huis. Dus weer een geel huis. Hier ligt het. Garage. Nog een garage. Tot hier, dit hek. Aan de achterkant van het huis ligt een meer. Dat zien we niet in de verte. Hier kunnen we wel lekker vanuit het huis met wol of zo naar het meer lopen. Oh, hier is het huis van de andere kant gezien. Een grote tuin. Hier kan inderdaad de camper staan. Als je tenminste door deze weg kan. Zonnepanelen op het dak. Nou, het ziet er mooi uit. Hier heb je nog een stuk tuin. En dat loopt tot aan bijna dat rode huis. Zo Karen, Hallo. daar zijn we dan. Daar Huis 2. Huis 2. Dus we gaan even rondkijken en wij nemen jullie mee. Dus tot zo. We zijn hier boven op de overloop. Met 3 slaapkamers en de badkamer. Dit is de badkamer. De overloop. Ik even hier naartoe. Dat is de grote slaapkamer. Oh, daar staat ook geen bed meer. Een nieuw behangetje erop. De verhuizenspullen. Nog hier nog een stiekem kastje. Hetzelfde. Oh, die lamp die doet het niet. De lamp doet het hier niet. Dus. Dat ziet dan tot nu toe nog prima uit. Dan lopen we even naar de andere slaapkamer. Ja. En wat hangt daar? Een flamingo. Nou ja, meant to be. Meant to be. Flinke radiator. Ja, hier is een soort van kachel. Dat is een kacheltje. En overal. Dan lopen we naar nog een grote slaapkamer. Hier ligt de vloer een beetje raar, maar en hier ligt de laminaat. ja, de laminaat hier moet opnieuw gelegd worden. Ziet er allemaal prima uit. Ja. Boven is lastig dat je niet kunt kijken. Ja. Nou, dan lopen we nu naar beneden toe. Those people moved already out. Oké. Yeah. Yeah, it is. Yeah. And Kamer. if we are more interested in this, Yeah. what is the time? You are renting a house now? Yes. Yeah. So you have to. De
tuin, de keuken. De keuken. Een mooie prima keuken. Yeah. Toiletje. Be like in November. Yeah. Dan gaat de kelder in. Dan zou sorry, ze houden van schaatsen. En luchtbugs, en jagen, en boomboomboxen. Dit is nog een ouderwets vies. Kijk, dat is allemaal. Nou, ik doe prima, het ruikt niet vochtig, het ruikt droog. Dus dat is op zich goed. Hier zit een kapot in. Even kijken of hier een lamp zit. Ja. Oh, dat is de garage. Dat is de garage. Dat ruikt ook prima. Er staat hier wel wat water, maar ik denk dat het meer afvalwater is voor iets. Verwarming. Volgende schuurtje ook, ja. Zo, even met de lamp. Dus dit is de kachel. Oh, dit is met pallets, of niet? Nee, Hoe dit heet is die gewoon ding? Gewoon hout. hout? Dit is gewoon houtstoken. En dit is gewoon met houtstoken. Hier is nog een douche. Oh ja. Voor een wolf. En de boiler. Nou, als we die oldtimer erbij krijgen, vind ik het prima. Maar dat is al niet. Wat ben je er? Dus zo kijk je naar beneden. Daar beneden loopt de weg. Dus hier heb je een garage. Dit is ook nog een garage. Met die, Hier kan je ook dingen voorbouwen. ja, je kunt een carport verbouwen. Carport voorbouwen om je camper om te zetten. Het huis verder. Dat lijkt makkelijker dan daar. Stroomkast. Terras. Terras met kist gemaakt. Terras met Poesie. Even Poesie knuffelen. Hey Poesie. Hallo. Hallo meisje. Of jongen. Dit is echt een autobedrijf. Ja. Nou, dan gaan we de tweede garage in. Dus, ik heb begrepen dat de brug blijft staan. Ik kan wel een camper in als die deur open is. Zou mooi zijn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, zou die bergbank moeten verplaatsen, dan zou het waarschijnlijk net plassen. En we kunnen altijd nog iets langer maken. Maar hoog genoeg in ieder geval. Ook? Oh, ja, klein heb ze ook. Ik ga hier even kijken. Ja, laat maar eens kijken. Waar zitten jouw babytjes? Oh, je woont hier. Ja. En hier hebben we nog van alles wat. Oude autodeuren. Sneeuwschijf. Ja, zoiets moet je dan. Ik weet even zover niet hoe de kavel zo loopt. Dan ga ik even kijken. Ziet er allemaal prima uit. Ja, moet een beetje schoonmaken, verven. Tenminste, ik zou zeggen. Nou, weer nog van alles. Ik hoop wel dat je dat allemaal meeneemt, want Dat denk ik wel dat hij dat allemaal meeneemt. Oh, behalve de grasmaaier, die mag blijven staan. Een crossmotor, die mag je ook wel laten staan. Maar dat zal wel niet. De tuin zelf, die loopt nog door. Die loopt volgens mij tot naar beneden toe.
Ja, er loopt een hek beneden. Want het hek, dat loopt daarachter. Ja, hij loopt En loopt volgens mij tot aan die weg die daar loopt. Ja, dat klopt. Loopt tot aan die Tot weg. aan die zandpad. Nee, ja, we Bram. Brammetje, dat was mijn oude konijn. Ah, ja. Dat is niet Bram. Bram, je kan gewoon de grond en dan kun je eruit. Dus dit hoort er in principe al bij. Zo. We zijn hier voor bij de weg. En Hier waren we pas ook. de kabel loopt tot aan de lantaarnpaal. En daar is een zandpad. En die loopt dus naar links toe. Dus zo ziet het er vanaf hier uit. Het is een mooi huis. Ja. Niet overdreven groot. Nee. Ook niet te klein. Mooie plafondhoogtes. In principe een mooie prijs al. De vraagprijs is in principe een mooie prijs. Ja, die zal wel hoger worden. Er zijn op dit moment 2 anderen Ja. die aan het kijken zijn. En Dan ik denk... nog even die kant door de tuin. En de poes die wil aandacht. En die krijgt ze niet van ons. De cv-ketel is hout gestookt. Kan niet op elektrisch, heb ik begrepen. Dus dan zou een lucht-water-warmtepomp moeten komen. Of bergwarmte, rotswarmte. Wat iets duurder zal zijn. Maar daar is de prijs ook naar. Dus dat, op zich kan dat wel. Dus ja, dit is het huis. Hallo allemaal. Hallo allemaal. Weet je waar wij zijn? Wij zijn bij Skatverket. Hier is Kattenwerket. Skatverket. Moet je het ook uitspreken. Oftewel de Belastingdienst. Maar wat gaan wij hier doen? We gaan een persoonsnummer aanvragen. Dus ik ben benieuwd hoe lang dat gaat duren en of we alle juiste documenten bij elkaar hebben. Ja, inderdaad. Dus we wachten even tot het open gaat. Dat duurt nog 3 minuten. En dan mogen we naar binnen. Gaan we kijken of we geholpen kunnen worden. Ik ga ook meteen even vragen voor een SAM-ordeningsnummer, hoe dat werkt en of dat ook nog kan. Want ja, we zullen toch ook een autootje moeten gaan kopen, want de huurauto die moet binnenkort ook weer terug. En dan moeten we toch wel vervoer hebben. Anders moeten we weer een huurauto pakken. Geen probleem verder, maar liever een eigen auto. Ja. Dus we zien jullie later. Doei doei! Zo, Zo, we staan weer buiten. daar zijn we buiten. We waren eigenlijk meteen aan de beurt. Ja. Het duurde maximum, ja wat was het? 25 minuten 25 ongeveer. minuten, maar dat komt door de honderden stempeltjes en handtekeningen die hij moest zetten. Hij moet het hele paspoort van voor naar achter kopiëren. Alle papierwerk moet hij kopiëren, zelf kopiëren. Ja, alle originele documenten. En daar moeten dan overal 3 stempels op en een handtekening. Voor- en achterkant. Voor- en achterkant. Dus ja, hij was wel even bezig. Ja. En zij zeggen dat het nu tot maximaal 18 weken. 18 weken duurt, maar hij 18 denkt weken wel duurt. dat het eerder zal zijn. Ja. Dus het is nu gewoon afwachten. Ja. En ik heb ook even gevraagd, omdat wij dus een auto willen kopen. Op het moment dat je je persoonsnummer ingediend hebt, of aangevraagd hebt, schijn je dus geen SAM-ordeningsnummer meer aan te kunnen vragen. Dus dan moeten we nog even kijken hoe we dat op gaan lossen. Ja. Maar dat komt allemaal goed. Alles komt goed. Alles komt goed. Ja. Zo. Gaan we nu Oké. even shoppen. Toppen. Doei doei. Doei doei! Wij zijn bij Skattenwerket geweest afgelopen maandag om ons persoonsnummer aan te vragen. En we willen jullie even laten weten hoe het bij ons gaat. Wij willen in detail eigenlijk laten weten wat wij doen en hoe wij het doen, wat we inleveren. Dus wij komen binnen op eigen vermogen. Dus we hebben geen werk, we hebben geen kinderen, we hebben geen familie hier wonen. Dus puur eigen vermogen. Karen heeft een klein pensioentje en ik heb alleen maar spaargeld. Dus het eerste wat wij gedaan hebben is, we zijn naar Skatverket website geweest. We hebben daar een formulier ingevuld. Ik zal de link hieronder even in beeld zetten.
Als je dat formulier ingevuld hebt, dan komt aan het einde er netjes te staan welke documenten je in moet leveren en mee moet nemen. Als je je persoonsnummer aan gaat vragen in persoon, want je moet dus echt in persoon daar naartoe. Ja, dus mocht je kinderen hebben, alle kinderen moeten in persoon mee en elk kind moet een eigen formulier ingevuld hebben. Ja. Nou, welke formulieren hebben wij meegenomen? Nou, als eerste je paspoort, uiteraard. Als tweede moesten wij meenemen ons huwelijksakte. Dus uitschrijving de inschrijving van ons huwelijk in de gemeente waar wij getrouwd zijn. Wij hebben een internationaal huwelijksakte aangevraagd, dus een Engelstalig. Verder moesten wij ieder ons... Het trouwboekje moesten we ook laten zien. Ja, het trouwboekje moet je laten zien. Verder hebben wij voor ons ieder de geboorteakte moeten laten zien. Ook die hadden wij internationaal uit laten printen, dus Engelstalig. Zodat het hier wat makkelijker is voor de mensen. En verder moesten wij ons eigen vermogen laten zien per persoon. Dus wat ik op mijn bankrekening heb staan. En wat Karin op haar bankrekening heeft staan. Plus wat zij binnenkrijgt aan het pensioentje. En daarnaast moesten we het aanvraagformulier wat we online hebben ingeleverd, moesten we uitgeprint ook meenemen. Ja, en ook dat hebben we ingeleverd. Ja, en dat was het allemaal. Ja. Meer hebben we niet in hoeven leveren. Nee. Wat ze doen is, ze kopiëren je paspoort elke bladzijde van voor naar achter. Ze kopiëren de documenten uiteraard en op elk document worden er 3 stempels gezet en een handtekening. En dat nam eigenlijk de meeste tijd in beslag, Ja. het kopiëren, de handtekeningen en de stempels. Dus We waren om 10:00 binnen en 11:55 stonden we buiten. Ja. Dus voor ons is nu dus even afwachten tot we weer bericht krijgen en eventueel persoonsnummer krijgen. Daarvoor houden we jullie op de hoogte in de komende vlogs. Ja. En bij Skattenwerkend zeiden ze, wij zijn bij Skattenwerkend in Motala geweest. Ja. Daar is de doorlooptijd maximaal 18 weken. Ja. En hopelijk gaan we het sneller krijgen. Dat was wel de verwachting van de ambtenaar daar. Ja. Dus we wachten lekker af. Ja. Het is trouwens niet mogelijk om op het moment dat je een persoonsnummer aangevraagd hebt om een SAM-ordeningsnummer aan te vragen. Tenminste, dat vertelde de ambtenaar mij. Wij zouden dat graag hebben willen doen in verband met het kopen van eventueel een auto. Maar dat gaat dus helaas niet. Dus daar gaan we een andere oplossing voor zoeken. Ja. Maar andersom gaat het waarschijnlijk wel. Ja. Eerst een SAM-ordeningsnummer aanvragen. En als je die binnen hebt, dan pas je persoonsnummer. Ja. Dat kan wel. Dat kan wel, ja. Klopt. Nou, we gaan jullie op de hoogte houden. En geniet nog verder van de komende vlogs. Doei! Doei! Leuk dat je gekeken hebt. Vond je dit een leuke vlog? Bekijk dan vast een van onze andere vlogs. En in de komende vlog hebben wij heel groot nieuws voor jullie. Dus blijf vooral kijken, abonneer op het kanaal en like de video's. Tot de volgende keer. Doei! Doei!